Nou zijn ze van dat we net op bepaalde locaties, maar vooral in Wenhuizen. Wie dat dan bij jou thuis? Nee, ik heb bij mij thuis nog nooit wat vernomen wat hij opsleeg, zeg maar, wat ik dacht van dit klopt het net of zo. En ik heb nooit zoiets vernomen dat dat bij mij thuis gebeurde. En dat is ook net gebeurd. Dan ga ik hem naar vregen, dat is ook net gebeurd. Hoe oud was je dat hij oppakt werd? 15. 15. Je schrikken enorm bot en dat in eerste instantie en je bent verschrikkelijk leuk word ik op dat moment. Van hoe kerst nog zo dom doen? Hoe kerst hij daar nog mee inletten? En ik het feit dat je als ouder voorleugenen worden. En dat hij is bij ons weggegaan op de vrees van ik ga bij een kameraadje sliepen en is dat goed? Nou prima, wij kennen de jongen, geen probleem. En vervolgens weer terug de politie bellen dat hij oppakt is. In een pand werd drugsbroeken en alles. En wie dat een pand zonder tafershow, dan werden er ook geen mensen? Nee, er was een ouder iemand en daar best bij onhulp in een huis. En daar wie al die jeugd hang daarom. Wat kun je herinneren, wat wie het slimste, wat de ontdekking natuurlijk, maar wat het meest ontregelende weer, zeg maar zeggen? Het meest ontregelen dat hij mij dus opbellen dat er oppakt weer. Nou, daar schrik je natuurlijk ontzettend van. En hij zei het valt wel wat tam, hè. Maar toen had een heel skoft voortwest. Dus gelukkig is er dan nou weer thuis. Maar het voelde dus net wat daar. En ik mocht hem gelukkig nog wel een keer zien, maar toen naar huis van bewaring gang. En hier is dat wel een heel skoft voortwest. Dus dat wie wel, vond ik op zich wel, bracht nou wat verdriet en bracht een protte verdriet teweeg. Hij wees wel een heel lief band, dus wij daar nacht op passen maten. En het vertrouwen met huur langzaam, met dat weer eens weer omkomen. Maar dat is het allermoeilijkste. Dat het vertrouwen kwijt ben in je eigen baan.